Zag juster het Nije Prinsjesfestival van start in Den Haag. Elke jaar zal op het festival een provincie centraal staan. Nou is dat Friesland. Daarbij heeft ook een wiere ambassade, die het juster officieel iepen is. Een goede zaak voor uw provincie, vindt politicus Jack de Vries. Nou, we hebben zelfs een discussie nou in het land vanwege de vaststelling van dit kabinet om wat oortje in provincies aan te zetten. En ik denk dat het heel goed is, juist in de weekend van Prinsjesdag, dat provincies de kans krijgen om zichzelf te profileren en op de kaart te zetten. Want ik zou het heel jammer vinden dat Friesland net meer besteedt zoals een zelfstandige provincie. De ambassade zal hem ook inzetten voor het Friese bedrijfsleven. En dat kan Joet direct naar een feestje. Want EcoStyle uit Appelskeer krijgt vanmiddag in Den Haag een 4-sterren certificaat uitreikt voor het idee van een dwarsem bedrijvenpark in Eerstellingwerf. Hoe ver ben je nou in de praktische ontwikkeling van het terrein? Er zijn best volle partijen die willen zich oriënteerd hebben. Die zeggen, nou, we moeten eerst naar Marchen. Het is dan een bijzonder verhaal. Eerst Marchen of het überhaupt lukt. Nou, nu stellen we vast, het gaat on, het lukt. Nou ja, dan krijg ik wel wat interesse van partijen die zeggen, nou hek je weer aan. Januari Stakemier zal de eerste scheppen de groen in voor de onlid van het bedrijventerrein.